geen angst? Oh, nee. Oké. Angst is lekker af. Goed zo. Testen. Ja, ja. Zo. Wil je zo zitten? Net door die oren? Oh. Oh, daar verderop staan hertjes. Zo, even lekker. Massage. Ja, mooi. Zo'n hert. Goed zo. De rest is daar.
Ja. Mooi hè? Mooi wel ja, ja, sorry. Mooi, hartstikke jongen. Grapje? Ja. Nee, dit wel. Goed zo. Daarvoor. Het wordt hees hè? Ja. Nog wat de mensen erin vallen. Mooi. Ja. Nou, vorige week weet ik mooi. Ja, vandaag. Goh. Net al heel want dat. Nee. Samen maar even de hele dag. Ja. Hè? Geweldig hè? Echt hoor. Prachtig gewoon. Hè? Echt wel. Mooi. We hebben een auto. Hoi. Goed zo.
hoop dat alles erop stiert, ik heb geen idee. Even controleren dat weg. Ja, Kijk dat kind. nou ja, kan wel, maar dan moet ik mijn cap houden. Kijk er gewoon een beetje omheen. Ja. Hallo. Soms. Ik dacht altijd dat het er allemaal opvang hier. Dan zou ze toch wel Dat is wel heet. pijlen kennen. Maar wij hebben het heet. Hoi. Hoi. Ken je nog nooit zo volle meisjes jongen? Ken je nog nooit zo volle meisjes jongen? Ja. Iedereen zit thuis. Goed zo. Kijk, daar springt ze zijn. Klik, klik, klik. Nou, ik hoop dat ze erop stiert. Hè? Oh. Oeh. Nee. Oh. Wat? Oh. Wat normaal. Oh. Ja, dat is het. Ik zeg niet. Hello! Again! I'm Rijn. I'm Rain! Rainbow. Zo, ja. Goed zo, uniek.
of net? Goed zo. Het bokkie. Ja, toch? Ik ben bang voor die zwiepen. Goh. Ja.
nog wacht je? Hè? Wat zou je? Ja. Goed zo, braaf hoor. Je houdt al wel sporen dan, hè? Ja. Ja. Dit is toch al stikken.
Nou, ik denk iets bij die pomp, misschien dat ze daar staan blijft. Wat was het? Dan kun je wel lang zitten. Ja, ik denk misschien was de oerstekker of wat. Dat is lekker waar. Ik denk goed. Hij hier zo op een vaak wordt die Nou, ze weer wel gek, hè? Ze dan de hele tijd op dat beton heen en weg vliegen. Ik heb nog nooit zo weer het jongen als dit hier wel. Hè? Ja. Oh. Dit is echt zonde, Rijn. Nee. Dit ben je uit die grote box die draaien. Lianne, Yildo en Jacobien. Jacobien. Ze ben gek. Ja. Je raakt hier wat rustig nog in. Ja. Hé, dat gekke er al. Oh. Denk erom, Senna. Nee. Nou, ik heb het net koud gekregen. Nou? Helemaal niet. Nee toch? Nee. Voel wat nou weer mooi. In het begin, de wien van de wien word je wel warm, hè? Ja. Een beetje roken erbij. Jongen, jongen. Goed gedaan.
Nou, ik denk dat hij dan opneemt. Oh. Ik ben benieuwd. Dit jij er ook bij nou? Een shutterlaag. Hallo. Ik heb beginnen al aan die benen. Hester. Nee. Zo, ik hoop dat het lukt is. Goed gedaan hoor. Nou, doei.